En voor ABO-parlementariër Edward Belfort is het nu meer dan een droom om president van Suriname te worden. Volgens Belfort voldoet hij aan alle eisen om voor het presidentschap te gaan. Hij zegt dat niemand van zijn partij heeft aangegeven dat hij niet realistisch is. Volgens Belfort heeft hij vanuit de gemeenschap en vooral uit zijn directe omgeving veel positieve en enkele negatieve reacties gehad. Hij blijft erbij dat indien de partij hem voordraagt, de mogelijkheid bestaat dat hij kan winnen. Natuurlijk. Ik voldoe aan de eisen. Hè. 30 jaar, niet uitgesloten voor actief en passief gedrag. Niet gezocht worden door justitie. En ik ben Surinamer. Er zijn minimale eisen. Begrijpt u? En ik ben academisch onderricht. Begrijpt u? Dat is geen probleem. Ik voldoe meer dan de eisen. Dus ik heb meer dan wat de eisen zeggen. Dan om te gaan. Als we vergelijken nu. Ik kan mijn CV brengen. Met de huidige president. Dan merkt het volk wel. Wie een geschikt is. Begrijpt u? Laat me mijn CV zetten met dat van Bouterse, met mijn antecedent, milieu-antecedentonderzoek. Dan gaat u gelijk zien wat het verschil is. Maar een politiek draagvlak moet er ook zijn? Wel, politiek draagvlak wordt gecreëerd door de mensen. Mensen moeten je achter je staan. Het is influence kunnen uitoefenen op mensen. Hoe is Bouterse daar gekomen? Heeft mensen kunnen beïnvloeden. Heeft geen draagvlak, heeft een aantal dingen beloofd en de mensen zijn massaal gaan stemmen. Belfort gaat voor zijn droom, maar beseft wel dat het de partij is die hem zal moeten voordragen. In mijn gedachten ben ik er wel mee bezig, benadrukt hij. Wanneer die omschakeling komt straks dat de partij mij voordraagt, moet je geestelijk ready zijn. Als je geestelijk niet ready bent, dan heb je een probleem. De ABO-parlementariër Edward Belfort, die zich nu geestelijk voorbereidt op zijn kandidaatstelling als president van Suriname. Het is bij hem droom begonnen, maar hij wil er nu echt voor gaan.